Het wiel zijn daar mooi uit en toch een paar pittige buien. En dan valt het de samen maar die buien weer ik weer gauw oer. En de zinnen erbij, prachtige wolkenpartijen. Wol, joen en vannacht. Ja, joen nog flinke opklarings. En we hebben vannacht kans op mist. Maar we hebben letter vannacht ook al de bewolking. En dan ruimt het al vanuit het oosten en noordoosten waai. De temperaturen vannacht, nou net al te heeg. Zo 6, zo'n graden, misschien op plak 8. En op Eiland nog krijgt een graadje heger, zo'n 9 of 10 graden. En de wind draait naar het noordoosten en het oosten, die is nog zwak of matig. Morgen hoe daar? Rijn, betiden Rijn, een witte dag, een donkere dag. En daar maar zo'n 15 of 14 graden. En we hebben toen de wind die sterk is, uit oost-noordoost waai, krijgt er ons betiden hut in het waardgebied en op het Versloon volle minder wind. En dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Als we dat zouden besjuggen, dan hebben we toch op Manje nog altijd dat witte waar, uit een terug Rijn, lichte Rijn, een temperatuur nog altijd nog bij de 15 graden heen. En de wind blijft noordoost en oost. En dan terug naar Tiese en Waasje. En dat liep het beter, want het liep je twee droege dagen te worden, of meest droege dagen. En dan komt de zinnen wat meer te vastzien. En dan binnen we dat ik weer even ontdaan een paar droege dagen. Want het is nog altijd een flink weer. En vooral morgen kan er flink wat wetter vallen. We maken Manje, maar weer even in het Waasje.